het kleinste winkeltje van Bocholt. Ja, zo'n tientje. Daar ben ik eens benieuwd, want het is open, zoek ik. Het is open, ja. Kom binnen, nog lach niet keer. Nog Ja, binnen. maar hoe wacht eens, maar is dat coronaproof dan? Ja. Ja, maar dan kunnen we toch niet met z'n allen onder Nee, binnen? met z'n allen, nee. We gaan voor ophangen op. Eén man, de beste. Pascal, Ja, als jij nou gewoon zal ik er maar gaan? in je eentje, Het is coronaproof, hè? ja, in je eentje is het overal vanaf blijven. Nee, het kan niet. We gaan een andere Hé, maar hebben nog scherm. de vrouw het Carla en jij het Ad. Ad. Ja. Grote. Ja. Ja. Wees een idee is dit? Van ons alle twee eigenlijk. En waarom moet je een winkel hebben? Dat hier boekens bijna niks meer is. Hij is alleen maar nog de plus, er is bijna niks meer. Maar we willen toch voor oudere mensen behulpzaam zijn. En we doen het aardappelen, eieren, eigen kippen. Dus Maar dan woont je wel een beetje aan de rand van het dorp. dat is jammer. Dan is dat voor die oude lui, is dat niet zo makkelijk om heen te komen. Nee, en dat wordt dan voor ook nu donderdags bezorgservice. Echt hoor? Ja. Wat leuk! Ja. Ik zie dat je hebt snoep. Snoep, aardappelen, eieren, tomaten, eigenlijk van alles iets. Dus de kleine boodschappen kunt ze hier doen. De ganse kleine. De ganz kleine. En wat ik niet heb, en de lui willen het toch per se hebben, bezorg ik dan. Sorry dat je het krijgt. Geweldig. En donderdag is de bezorgdag. Ja. Iedere donderdag wordt bezorgd. S'avonds, na 6 uur. En wordt het gewaardeerd door de lui? Ja? Heel erg. Heel erg. Zeker ook in deze tijden, denk ik. Ja, ja, voor coronatijd en ja. Ze zijn wel wat voorzichtig de lui, Ja. maar ik moet zeggen, het werkt goed. En de lui zijn dat je wel, het werkt om je. Toen beginnen ze te bellen, gaan ze dat, heb je dat, heb je dat. Bestellen ze dat en dat bezorg je weer. Ah, dus op woensdag gaan ze meestal bellen, omdat ze weten dat het op donderdag bezorgd wordt. Ja. En je zegt van het wordt immer meer, het zit een stijgende lijn in. In de bezorging wel, ja. En hoe lang heb je het winkeltje nou? Daar, met de snoep zijn van nu ben je nog een half jaar mee bezig. Met de snoep. En waarom ziet je met de snoep begonnen? Kinderen. Dat dacht ik al. Achter ik de school. En met de plus moeten ze ook alles in één keer groot verpakking pakken. En dan hebben ze allemaal één soort. En hij kennen ze voor een dubbeltje, voor een kwartje. Voor het 4 cent. Dat geeft het nergens meer, hè? Ik weet nog toen... Vroeger was dat. Ja, dan protsen over ruim 40 jaar geleden. Ja. Daar ging je ook met een dubbeltje naar de snoepwinkel. En daar kreeg ze nog best En wel wat van de voor. ouderwetse snoep nog. Eet papier en zo allemaal. Hallo! En wie is dat dan? Dus ja, ik moet zeggen. Oh, Maar Eet- nog kijken hoor. eetpapier. Eetpapier, ja. Ik gewoon even snel de kop in mijn druk. Oh, kijk toch. Kerstkaarten en... hallo! Bist ik Carla? Ja, Oh! Kom zo ook even erbij boeten. ik zeg maar kom even om. Ja, kom even... Je moet even zo omlopen, want we kunnen hier dat u niet langs lopen. Nee. Ik zie je buiten. Goed? Inderdaad, coronaproof met een scherm binnen. Dat is zo leuk, hè? Er steekt er ook nog gewoon zo'n zuurkool uit het vat. Ja. Zo ik er uit het vat. Doet je dat zelf? Nee, dat koop ik ook. Oké. En maar ze kennen het wel, een paar 500 gram of per kilo. Kennen ze het helemaal krijgen. Hé, maar nou is het winkeltje is niet iets wordt je van kind leven, neem ik aan. Dat doet je erbij. Ja. Wat? Door is Carla. Ik heb Wat leuk! wel over de juweniersbedrijf erbij. Een hoveniersbedrijf. Ja, dat had ik voor aan de week gezien. Ja, dat heb ik nog erbij. En ik heb me laten vertellen dat de hoveniers het op dit moment Druk hebben. druk hebben. Klopt. Want de lui zijn allemaal toes met een hoofd bezig, hè? Ja, klopt.
Ja, nu begint het knoeiwerk weer. Maaiwerk is nu aan de afzakken. Ja, Dus en die gaan verdamme weer. ja. Maar dat is eerlijk puur hobby. Uitgelopen hobby. Uit de hand gelopen hobby. Ja, ja. Carla, Ja. hallo. Nee. Hey, jullie zijn getrouwd? Ja. Ja? Ja. Hoe lang al? 25 jaar Oh, dus dit is een feestjaar voor jullie. Is geweest. geweest, ja. Oh, dus In september zijn we 25 jaar getrouwd geweest. nog een beetje kunnen vieren? Nou, onder ons. Ja. Ja. Nou, zo. Hier brandt altijd een kerstje. Dag en nacht. Is er een bepaalde reden voor? De bescherming van de mensen wat dus zeg maar bij ons binnenkomen. Ja. Nou had ik net het gevoel al, Carla, bij Ad, dat hij zei meteen in het begin, omdat er nog maar zo weinig voor de mensen aan winkels is Ja. in Bocholt, zijn wij met dat winkeltje begonnen. En vooral oudere mensen, die stellen dat op prijs. En dan staat er een kaarsje, zoals jij zegt, om de mensen die hier komen te beschermen. Jullie hebben het beste voor met de medemens. Ja. Ja. Wat hebben die anders nog? De mensen hebben ze niet meer. Plussen. Dat is niet jou. Nou, Vind Maar je? het is nu rustig. Nou, ja. Ja. Gelukkig even warm. Ja. Gisteren niet, gisteren met de kinderen. Ja. Gistermiddag waren we woensdagmiddag schoolvrij. Ja. Het waren maar kinderen €1, 50 cent houden. De houdt 20 cent. Wat krijg ik hiervoor eigenlijk? Ja. En wat loopt er nou het beste in de winkel, Carla? Chocola, bonbons en veel kindersnoep. Oké. Hebben jullie zelf kinderen? Nee. Oh, dan is het misschien wel leuk dat de kinderen hier de deur plat lopen. Kijk, dat is geweldig, joh. En dan kun je dan af en toe nog eens zitten. Zeg je even voor niks. Ja. Zoek maar uit hier uit die pot. Ja. En als die vertelde, die ging dat. Moet je daarheen, krijg je voor niks wat. Kinderen, hè? Ja. Oh, dus eigenlijk, net was al zei ze, het is een uit de hand gelopen hobby. Ja. Maar dat er lui over de vloer komen, dat is natuurlijk wel heel erg leuk. Hè? Ja. En wie doet, Carla, wie doet de versieringen? Ik. Ja? Ja, ik ben degene die wat de knutselaar bent. Oh, je bent de knutselaar. Ja. Ik echt niet. Ja. Nee? Nee, die... Dat loopt ze aan de vrouwen over. Ja, dan had je een beetje graf touwenvuur. Ja. Maar maak je die figuurtjes, maak je die zelf? Ja, dat nou net niet. Ik maak het zoals binnen staat. Engelen, Sinterklaas poppetjes, wat je op toetjes kan hangen. En zulke dingen en zo. En dat zijn de huisdieren? Ja, de overleden Ja, huisdieren. die moet overleden zijn. En dan worden ze zo altijd herdacht als je langsloopt. Want wij zijn dierenvrienden. Heel erg. Maar ja, de grootste die zit binnen. Dat is een hond? klein hondje, ja. Een klein hondje? Ja. Een klein hondje. Ja. Oh, Een Een chichu. Chichu. een chichu. Ja. Oh, dat zijn die hele, dat zijn echt die hele kleintjes, hè? Ja. Oh, gooi toch niet. Oh, toch nog? Oh. Hey, en rechts, dat zien de katten en links de hondjes. Ja. Zie Ja. ik dat? Ja? Ja. Jullie hadden echt een kat die Poepie heette? Ja. En Pipi. En Pipi? Ja. Ja, ja. Ja, ja. En nu hebben we nog eentje die heet Mimi. Oké, en dan had hij, ja. En dan is het Lika of Laika? Laika. Laika, Pasha, Rumi en Rex. Nee, Poemi. Poemie. Oh, Poemi. Poemi en Rex. Oké. En Rex is vorig jaar overleden. En hoe heet het hondje? Snoepie. Ja, toepasselijker kan eigenlijk niet, hè? Ja, ja. Hé, maar eetpapier. Wat is nog meer heel ouderwets snoep dat je hebt? Die zwarte bolletjes in die blik. Ach, hoe heet die dingen nou? En de bottenstaafjes is oud. Katjes. Die zwarte Katjes. katjes. Manneke Plas. Manneke pers. Dat doe je allemaal wat. Is dat snoep? Ja, is het erop? Trop. Ja. Mannekepers. Oké.
Hoe hebben jullie elkaar leren kennen, Carla? In Gulpen toen. Ik had een fiets en was een ketting dus ervan afgeslagen. En ik kwam dus de berg af en hij moest eigenlijk de draai om en ik knalde eigenlijk tegen hem aan. En toen heeft hij was hij zo vriendelijk om mij naar huis te brengen. Ja, toen is het eigenlijk blijven plakken. Blijven plakken. Ja. En Ad, dik best echt van dik best van Bokus, ja? Geboren en getogen. Geboren en getogen, ook op deze plek? Ja? En jij? Wageningen. Wageningen. Ja. En hoe kom je dan hier terecht? En mijn moeder heeft hier mijn stiefvader leren kennen. En van daaruit zijn wij dus hier komen wonen. Dus ja, en van daaruit ben ik nou hierheen gekomen. Wat een verhaal. En jouw moeder? Die is overleden al 8 jaar. Oké. Ik heb alleen nog mijn stiefvader. En waar woont die? In Gulpen. Oké. Hé, maar volgens mij heb je het wel heel leuk samen hier, of niet? Ja. Heerlijk. Kon niet beter. En het kleinste winkeltje Bocholt. van Bocholt. Ja. Het is een klein winkeltje en zo heet het ook. Ja, waarom zou je het een ingewikkelde naam geven Nee. als het gewoon